Jood wordt de hemp op het land in Oertop in Pakslijn. Green Inclusive had op 12 locaties in totaal 30 bunder in gebroek. Uiteindelijk moet dat teruggroeien naar 400. Van hemp kan van alles maken worden. Maar op dit stuit gaat het vooral om containers, kratten en andere plastic vervangende producten. De wichtigste insteek van het bedrijf is dat hemp een wichtige bijdrage levert kan aan het milieu. Het neemt 2,5 keer zoveel CO2 op als bosk. En er zitten nog meer milieuvoordelen aan. Friesland had bijvoorbeeld geen soort water nodig om te groeien. Het had geen kunstmest nodig. Het had geen chemische bestrijdingsmiddelen nodig. Dus wat dat betreft helemaal puur natuur. Uiteindelijk moet het verbouwen van hemp rendabel wezen vanzelfs. En dat is nog een uitdaging. Jonken het verkeerpje van de producten die het van hemp maken worden, had het bedrijf ook meewerking van de oerheid nodig. Bijgelijks van het goedkeuren van certificaten dat bedrijven die de volle CO2 produceren, haar een uitstoot mee compenseren kunnen. Er leidt een klimaatakkoord met hele duidelijke doelstellingen. Er leidt ik een grondstoffenakkoord met hele duidelijke ambities. Maar uiteindelijk moet je dat ik vertalen naar concrete stappen. Nou, wat wij eigenlijk nu aan het doen zijn op dit moment is samen met de provincie en ik met overheidspartners zeggen van hey, waar kunnen we nou in gezamenlijk dit vormje aan? Hoe zodat het dan uitkomen te zien? En wat is dan ik het plaatsje? En hoe belangrijk is het voor Friesland? Roorda je ervan uitzoeken dat hemp, zo'n de milieuobjecten die er leidt, een goede toekomst had als vervanger van versmarrende groenstoffen.